Niet goed, brandweer gebeld. Schoorsteen staat in de hens aan de binnenkant. Not good, not good. Ik maak telkens alle kooltjes nat die naar beneden vallen. Ik heb de hele haard nou nat gemaakt, alles wat valt dooft gelijk uit. Even als buiten met een slang om te blussen. In afwachting van de brandweer. Ik ga beneden kijken wat er gebeurt. Nog steeds hier op de grond, ik weet niet of je het in de weerschijn kan zien, de weerspiegeling van rood vuur. Eén grote rode brandende fik. Blijf dit hier nat houden. Brandweer moet uit Lombest komen. 10 minuten rijden, zoiets, 20 minuten aanrijdtijd. Je doet het hartstikke goed. Van links naar rechts, dat is goed. Veel waterschade beneden. Gaat wel, maakt helemaal niks uit, schat. Maken we allemaal weer schoon. Het wordt al beter. Het gaat al beter uit. Het gaat al beter uit, we zijn er nog niet helemaal. Staat de wind precies de verkeerde kant op. Ja. Nou, als je nou wil weten hoe je snel je schoorsteen moet vegen en van alle kool af moet komen, dan moet je dat dus gewoon zo doen. En eigenlijk is dat wat onze buurman in Vossers vroeger deed. Die zette gewoon zijn schoorsteen één keer per jaar helemaal in de fik. Dan was die schoon. Nu is het dweilen. Dan komt de brandweer nog. Nou, niet doen we meer. Misschien moet hij weer vatbellen. We zijn al onderweg natuurlijk. Ja. Het brandt nog wel wat aan de binnenkant. Nou, nu. Daar waren ze. Maar ja, nu hebben we het zelf al uitgemaakt. Eigenlijk is het kacheltje gewoon weer gaan branden. Ik zou gewoon weer de hele hens in de fik steken. Ik denk, ik zie alleen nog maar rook uit de buis. Uit de van de buis afkomen. Ja. Alsof die heet is. Ja. Ik denk, het kan niet heet zijn. Maar dit had ik al een keer gedaan. Ja, als je wil dat hij moet branden, doet hij het niet. En als hij niet moet branden, doet hij het wel. Onvoorstelbaar. Ja. Mooie brandweerauto. Nog even een toertje maken om te laten zien hoe mooi die wel niet is. En dan één vrouw en twee mannen op het dak. En twee mannen binnen. Wat is dit? C'est tombé, t'as vu? Ouais, alors le tort qu'il a eu, c'est d'arroser. Eh oui, je sais. Ouais, fallait pas arroser.